afslag omdat het een korte wedstrijd is. En het kan natuurlijk ook zo zijn dat de dames gokken op een eindsprint. Vorig jaar hadden die vroeger de demarage van Miranda Spoor en die scoorde daarmee een Nederlandse titel. Dat was prachtig. Ellen van Dijk zegt kom op. Kirsten Wild zegt ik wil nog meer. Vera Koedoder heeft het antwoord meegenomen naar de overgangspoor. Daar gaan we. Ook Miranda Spoor die zegt ik wil mee. Dat is mooi allemaal. Nathalie van Gogh is de dame op dit moment aan de leiding in het peloton. De kleine tuin Marcus is mee. Achterin is het inmiddels Judith Bloem. Zodra de tempo dan ziet omhoog gaat voor het peloton Lammer en Maren, dan zijn Judith Bloem op dit moment in de problemen. Er zijn problemen voor het nummer 9 en dat is Martine de Herberg. En natuurlijk ook voor de stoelwinder. Ellen van Dijk heeft er gewoon zin in. Ellen van Dijk zijn moeten het tempo hoog houden, dan worden we niet meer verrast. Peloton van op dit moment onder leiding van Laura van den Kamp. We waren direct overgekomen. Even valt het stil en dan is het direct weer een gat geslagen. Niet allemaal Kirsten Wild naar Vera Koedoder wegrijden. Vera Koedoder die voor een andere ploeg gaat rijden volgend jaar. En die dan vandaag wil laten zien dat ze weer in goede doen is. Kirsten Wild op zoek naar Vera Koedoder. Hoe lang mag je wachten? Amy Pieters komt ook van de kop af. Nee, dat is de kleine Kelly Marcus. En dan zien we voor Judith Bloem de problemen. Drie dames op dit moment met een hele kleine voorsprong. Ellen van Dijk, Miranda Spoor en Kirsten Wild. Dat zijn de dames aan de leiding. Is het Amy Pieters die nu wel het gat is met de kleine tweede, oftewel Roxanne Kneteman. Jij mag de wedstrijd verlaten, nummer 26 van een nieuw stoelwinder. Amy Pieters.